Welcome, this is the energy vibration lezing van de Leo, Sun, Moon en Rising Sun. Het is de derde week. Week begint van 13 tot en met 19. Nou, voor jullie Leo's, het is best wel een goede week. Behalve van sommige van jullie consultanten. Ik zie dat je krijgt een nieuw offer. En je moet een beslissing gaan maken. Sommige van jullie Leo's consultant hebben gezien deceptiveness. Bij een visschreef of scorpionetje. Sommige van jullie consultant, je vrouw, is in de ziekenhuis voor whatever. Die is niet goed. Die is in de ziekenhuis. Ik zie dat sommige van jullie zakenman, je vrouw, achter gekomen over de sidepiece chick. Dus jong vrouw dat je probeert even in Nederland te halen of in een andere land te gaan wonen. En dat maakt je vrouw heel ziek. Zij lag nou in de ziekenhuis. Dus ik zie, whatever the issue en de situatie is, ik zie dat sommige van jullie man, zakenman in deze week, of sommige van jullie man dat werkt in een groot corporatie of op je eigen zaken, je vrouw komt achter de deceptiveness, some deceptiveness met een andere vrouw. Nou, ik zie dat sommige van jullie, er is een issue bij te zorgen als je krijgt een break. Dat je vrouw, het zit niet zo goed voor je vrouw in dus te zorgen huis of whatever. Ik ken het te zorgen huis, maar ik ken een ziekenhuis dat je krijgt een break dat je vrouw is niet goed, however this is en however this is gespeeld. Sommige van jullie is zeer boos met een stiermaak of steenbokpersoon omdat ze de waarheid vertelt over de deceptiveness dat is gespeeld. En ik zie dat sommige van jullie zijn heel boos, maar ik zie dat deze vrouw zit echt te praise. Ze is zo, het says, ja, ik weet wie ik ben en het is mijn informatie. En ik zie sommige van jullie vrouw is zeer boos over wat is gebeurd. Maar ik zie dat de mensen kiezen voor de stiermaker Stenbach, want ze realiseren de deceptiveness dat is gespeeld bij deze vrouw. Nou, ik zie dat sommige van jullie vrouw met donker haar of een donkere vrouw, dat je krijgt wat breekt van familieleden over een deceptiveness. Sommige van jullie wil even gaan reizen naar je partner, maar het gaat je niet lukken vanwege door. Ze komen achter over deceptiveness dat u en je partner have creëerd. Dus whatever the issue is, jullie donkere vrouw, there is it's so it says you have an je bent in een relatie met een man. De man is ergens anders. Hij wil je proberen in ditzelfde land te brengen. Maar dat kan niet vanwege doordat je zit iemand anders en je zit te reizen onder iemand anders informatie. Ze hebben het best wel gezien. En je wordt gepakt hiervoor. Er is heel veel boosheid en boosheid vanwege doordat ik zie de waarheid komt uit over. En jullie vrouwen zijn echt boos, oké? Anger en boosheid omdat een tower moment komt op aan jou vanwege dat ze realiseert there was some deceptive play. However, it is in your world, so it says a tower moment komt, want ze realiseert dat jullie dames met een kind voor een man, een rijke man, dat deze man hebben iemand anders informatie aan jou gegeven. Dus whatever the issue en de situatie is dat deze man have some deceptive spelen gedaan. En deceptive situatie om jou een leven te geven onder iemand anders naam. En de persoon heeft daarachter gekomen. Ik zie sommige van jullie voelen betrapt in leugens. De waarheid is nou uit en je voelt betrapt in alle de leugens. Ik zie dat jullie jonge mensen gaat even een viskreef of scorpionetje vrouw opgeven om even uit of een deceptive way uit te komen. Sommige van jullie gaat deze vrouw opgeven zodat jij kan uit een deceptive situatie uitkomen. Sommige van jullie, deze vrouw is je moeder en die lag in de ziekenhuis. Je krijgt om te horen. Daar is nieuws dat even gekomen dat voor jullie man op je werk, je contract is beëindigd. Oké, a transition
voor jullie mannen, jullie zakenmannen. Je contract is beëindigd of je bedrijf wordt behind vanwege ze erachter gekomen dat het is niet je informatie, maar andere informatie. Ik zie nieuws komt in. Oké, en dit nieuws is nieuws dat vertel je omdat je gaat weglopen. Nieuws komt in dat vertel je en je gaat je rug draaien vanwege doordat ze erachter gekomen dat daar is some informatie dat jullie zakenman hebben veranderd. Dat is voor een steermaak of steenbok vrouw. Dus vrouw is 50 jaar en ouder. Jij hebt haar informatie veranderd. Je hebt haar informatie gegeven om je vrouw of iemand. Je hebt haar informatie gestolen. En het komt nou uit. Ze wordt beschermd. En je realiseert dat je contract is beëindigd omdat ze hebben achtergekomen dat u was degene dat heeft het gedaan. Ik zie heel veel liefde komt. Sommige van jullie hebben liefde. Heel veel liefde komt. Misschien je moeder is een stiermaker of steenbok. Heel veel liefde komt voor deze persoon. Ik ken van u. Maar je geeft deze persoon heel veel liefde. Het komt op als een moeder. Ik zie de deceptiveness dat sommige van jullie mannen proberen een sidechick in een land. Een sidechick is die andere persoon, de derde persoon. Je probeert je steel de informatie van een steenbok, steermaker of steenbokvrouw aan een sidepick, een jonge dame, want je bent getrouwd. En je neemt informatie van een vrouw, een steermaker of steenbokvrouw. Geef het aan jouw liefde in de buitenland. In order om dat persoon in Nederland te komen. En ze wordt gepakt. Want ze komt achter dat de steenbok, stiermaker of steenbokvrouw, is de echte persoon. Dus je wordt opgepakt voor diefstal en zij mag niet komen vanwege doordat je heeft iemand informatie gegeven aan deze vrouw om even bij jou te zijn en ze hebben je gepakt voor diefstal. Ik zie beoordelen. Beoordelen komt op u en je partner. Whatever the issue is, ik zie delays. Dat je partner en deze jonge dame dat je wil even ingebracht in Nederlands. Delay vanwege door ze realiseert dat is niet de echte persoon. De echte persoon is al in Nederlands. Nou, luister nou. Als je gaat iemand informatie dus, stelen. Je moet even realiseren dat niet iedereen is zo gek. Dus de vrouw leven is nou berust en geschapen door jou en de deceptiveness dat is gespeeld. Ik zie dat dit is een situatie waar ja, jij en deze vrouw moet even zien hoe je daaruit komt. Het is een karmatic situatie. Je kent deze vrouw van de vorige tijd. Maar sommige van jullie, je vrouw heeft thuis uitgevonden dat daar is een andere. En dat leidt je vrouw in een ziekenhuis of leidt je vrouw aan een ziekte. Want het is belachelijk. Je vrouw heeft alles geweten vanwege doordat er is een onderzoek. En je vrouw komt achter over deze tweede persoon. Ik vind het een beetje moeilijk voor sommige van jullie mannen. Maar ja, je moet het zelf zien. Omdat jij hebt daarvoor gekozen. Dus ik zie dat een tower moment komt op voor sommige van jullie mannen. Vanwege door een deceptiveness wat je hebt gedaan met iemand anders en zijn informatie. Ik zie dat voor sommige van jullie een onderzoek is naar hoe kom je aan zoveel geld en hoe dit speelt voor jou vanwege door die realiseer dat er is leugens en deceptiveness. En ik zie dat sommige van jullie gaat dit is je vrouw. Je vrouw hebben beslist. Sommige van jullie beslist je vrouw te verlaten voor deze jonge dame. En voor sommige van jullie
Deze vrouw, een Visgrave of Scorpion, gaat vertellen de logens over wat is gebeurd. Dus mannen, ik zie dat sommige van jullie verlaat deze twee mensen, of ik ken jullie, verlaat een onderzoek of verlaat een zakelijke persoon of verlaat een vriend achter vanwege dat je op achter gekomen wat precies is gespeeld. Nou, een legal issue. Ik zie dat sommige van jullie hadden een rechter, een situatie met de rechter, met een stiermaker of standbox person, die beschermt deze persoon omdat ze heeft achtergekomen de deceptiveness wat je hebt tegen deze vrouw gedaan, omdat je hebt deze vrouw informatie gestolen en gegeven aan je side piece chick. Het is uitgekomen. Je hebt een karmatic situatie met een family. Sommige van jullie, dit is gewoon een karmatic situatie. However, het speelt voor jou. Dit is gewoon een karmatic situatie met u en je vrouw, u en je man, u en de family. Dit is een groot karmatic situatie. Dat gaat even uitspelen in deze week. Nou, beoordelen, dus jullie hebben 22. However, it come up, beoordelen is here. Whatever the issue and the issue and the situatie is that we have the energy van de Raad van Fortune twice. Beoordelen, it is karmatic issues that jullie hebben met je partner. Beoordelen met de liefde. 2 keer beoordelen, 2 keer de Raad van Fortune. Heel veel karmatic issues dat jullie Leeuws moet hier aan werken. However this is voor jou in je leven, het wordt uitgespeeld in deze week en je moet gewoon nou de juiste beslissing doen vanwege deze karmatic issue met je partner, je vrouw, je man en de rest. Oké, het is gewoon karma. Dus je hebt de Raad van Fortune 2 keer, maar het is niet geluk, fortune. Het is over karmatic issues dat je hebt met anderen in je leven. Kaart 1 en kaart 2. Kaart 1 is de 7 van zomer. Emotie. Heel veel emotie. Oké. En je moet een beslissing gaan maken. Heel veel emotie. Je moet een beslissing gaan maken. Whatever the issue dat is gespeeld. Je moet een beslissing gaan maken. De tweede kaart is de 9 van autumn. De 9 van voorjaar. De 9 van voorjaar is dat je ziet jezelf te beschermd. Je beschermt jezelf, maar je beschermt je familie ook van een issue en een situatie dat is aan het omgaan. Oké. Ik hou van jullie. Ja, het is best wel moeilijk. Zo is karma. Karma komt terug voor iedereen. Namaste, tot volgende keer.